allemaal en welkom bij deze nieuwe video. Vandaag weer een leuke make-up tutorial. Vandaag heb ik weer een full face met helemaal niks nieuws. Wat inhoudt dat ik vandaag me helemaal ga opmaken met producten die ik al een langere tijd heb. Een aantal producten heb ik ook echt al een langere tijd niet meer gebruikt. Deze video's maak ik om mijn make-up op te maken. Want ik vind het echt super satisfying om producten op te maken. Dat heb ik echt met alles. Niet alleen met make-up, maar met make-up is het gewoon extra leuk. En het is gewoon super satisfying om ook make-up op te maken. Wat oudere make-up weer te gebruiken en niet steeds alleen maar het nieuwste van het nieuwste te gebruiken, want er is een heleboel goede make-up die wat ouder is. En ik vind dit soort video's ook altijd gewoon heel leuk om te maken, omdat ik dan lekker creabea kan zijn. Ik kan altijd van die leuke creatieve looks maken en zo. En dat is wat we vandaag ook weer gaan doen. We gaan vandaag een look maken die een beetje out of my comfort zone is. Soort van wel, maar soort van ook niet. Het is een look die ik niet heel snel zou maken, dus vandaar. En ja, ik ben gewoon weer zoals altijd weer heel enthousiast om weer wat oudere, maar heel goede make-up te gebruiken. Dus als je dit soort video's leuk vindt, vergeet niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze video. Oké, ik heb deze look gevonden op Instagram. Ik ga hem jullie laten zien. Kijk, dit is de look. Kijk hoe prachtig deze look is. En dan als je swiped, is er ook een video van. Kijk hoe apart, maar hoe mooi dit is. I love it. Vooral dat blauw met het rood. Ik persoonlijk zou nooit rode lippen combineren met een blauwe ooglook. Dus daarom vind ik dit een beetje apart. Dit is haar Instagram, Danessa Mirix of zo. Zij maakt echt prachtige make-up looks allemaal. Dus deze look wil ik ook soort van gaan maken vandaag. Daar haal ik mijn inspiratie uit. De ooglook wordt soort van super makkelijk. Omdat het gewoon één kleur is, basically. Dus ik ga vandaag beginnen met mijn gezichtsmake-up. Ik wil ook vandaag een beetje mijn gezichtsroutine een beetje anders gaan doen. Ik wil de routine gaan doen van I Love Sarah E. Dus ik ga het een beetje anders doen. Ik ga ook voor een beetje een dewy glanzend gezichtje en zo. Er landt hier gewoon een klein beestje op mijn bureau. Oh mijn god, ik ga het even filmen. Eeuw, wat is dit? Het landde gewoon zo boom op mijn bureau. Eeuw. Oh mijn god, het vliegt. Het vliegt. Shit, nou is hij weggegaan. Oké, ik ga beginnen met het primen van mijn gezicht. Ik ga mijn NYX Honey Do Me Up primer gebruiken. Omdat ik dus een beetje een dewy gezicht wil. Deze primer is al bijna op. Het is een hele fijne primer, by the way. Hij laat je make-up ook echt wat langer zitten en zo. Echt super fijn. Oké, ik zie dat er hier een puist aan het ontstaan is. Ik weet niet of dit komt door de Huda Beauty Foundation. Want die ben ik de laatste tijd echt vaak aan het gebruiken. Because I love it. En ik zie hier nou ineens een puistje. Dus ja, ik weet nog niet echt of het echt komt door die foundation. Maar I'm not sure. Als foundation gebruik ik mijn Wet n Wild Dewy Photo Focus Foundation. Dus niet de normale, maar de dewy versie. Deze heb ik in de kleur Desert Beige. Het is echt een fantastische dewy foundation met een medium dekking. En ik ga het uitblenden met een kwast in plaats van een spons. Dit is de F80 Flat Kabuki Brush van Sigma. Ik heb gemerkt dat als ik foundation aanbreng met een kwast, het wat glanzender wordt ofzo. Een spons maakt het altijd een beetje mat ofzo. Dus als ik echt een glanzende finish wil, dan gebruik ik een kwast. Ik ga ook cream contour aanbrengen. Ik gebruik deze Fenty Beauty Stick in de kleur Truffle. Deze stick is alleen maar te koop bij Sephora, jongens, helaas. Als concealer gebruik ik mijn Milani Conceal & Perfect Concealer. Deze is al bijna op, dus die wil ik gaan opmaken. Ik heb hem in de kleur 130 Light Beige. Dit is een hele mooie glanzende concealer. Dus als je een beetje een concealer wil die niet droog aanvoelt en een beetje een soort van glans achterlaat, maar wel gewoon nog goed dekt, dan is dit echt de concealer voor jou. Hij is ook echt ideaal, vooral voor mensen met een droge huid, zoals mij. De concealer blend ik wel in met een spons. Concealer blend ik altijd in met een spons. Nooit met een kwast, want ik vind dan altijd dat het een beetje het vervaagt of gewoon niet zo mooi aanbrengt als met een spons. Dit is de Real Technique spons. Oh mensen, mijn gezicht is nou zo mooi glanzend. I love it. Dan ga ik in met een cream blush van Makeup Studio. Mijn all-time nummer 1 favoriete cream blush. Dit is in de kleur Coral Passion. Hun hebben echt de beste blushes ever, jongens. Ik zweer het. Ik heb ook een kortingscode voor hun website. Die staat beneden in de beschrijving. Maar ik vind hun blushes echt amazing. Fantastische cream blushes. En van cream blush breng ik altijd lekker veel aan. Omdat er nog allemaal andere make-up overheen gaat. En het dan altijd een beetje vervaagt. En dat wil ik niet. Ik zei jullie net al dat ik vandaag mijn gezichtsroutine een klein beetje anders ga doen. En dat begint dus hier. Normaal zou ik nou gaan baken met losse poeder gelijk. Maar ik had gezien bij I Love Sarah E. dat zij eerst ingaat met een pressed poeder. En dan pas gaat baken omdat zij vindt dat het dan minder gaat creasen. Dus eerst een pressed poeder en dan pas baken. Dus dat ga ik ook doen. Ik ga deze poeder gebruiken.
gebruiken van Clarence. Dit is gewoon een translucent matte poeder. De kwast die ik gebruik is een blush kwast van Elf Cosmetics. Ik weet niet of die nog te koop is, maar in ieder geval is dat de kwast die ik gebruik. Wel eerst even de creases weghalen met spons. En dan brengt ze dus eerst helemaal deze pressed poeder aan op de hele T-zone. Dus waar ze zeg maar vettig wordt. Waar iedereen altijd vettig wordt bij de T-zone. Daar brengt ze dus eerst deze losse poeder aan. Ik bedoel vaste poeder, niet losse poeder. Zo, en echt alleen maar op de T-zone, niet op de rest van het gezicht. En dan om de rest van het gezicht soort van te zetten, gaat ze gewoon gelijk in met de bronzer. Dat doe ik echt nooit. Dat zou niet eens in me opkomen, maar dat ga ik dus nou ook gewoon doen. Ik gebruik mijn MAC Give Me Sun Bronzer, de beste bronzer ever. En dan gaat ze gewoon met die bronzer over de rest van haar gezicht. Gewoon waar je normaal ook gewoon altijd bronzer aanbrengt. En op die manier hou je je gezicht gewoon nog wel glanzend. En dan wordt het niet helemaal zo mat. Tenminste, als dat niet het effect is wat je wilt. Als je gewoon echt een glanzend gezichtje wilt. Dan gaat ze ook nog baken met losse poeder. Maar echt alleen maar onder de ogen. Dus dat ga ik ook doen. Ik gebruik deze Essence My Skin Perfector poeder in de kleur 010 Light. Deze ben ik aan het opmaken. Dus deze wil ik maar even iets vaker gebruiken. Ik weet niet eens meer of deze poeder nog te koop is. Want met Essence en met Catrice, je weet het allemaal nooit. Even kijken. En dan gewoon poeder aanbrengen zo hier onder de ogen. Zij laat de poeder dan altijd gewoon eventjes zitten omdat ze een vettige huid heeft. Maar dat heb ik niet, dus ik haal de poeder er weer gewoon zo van af. Zoals ik normaal ook altijd doe. Ik vond altijd mijn gezichtsroutine altijd iets te mat. Wanneer ik echt ging voor een glanzend gezichtje een beetje, dan verpestte dat een beetje. Omdat ik gewoon te veel poeder aanbracht en zo. Dus ik dacht, ik ga even deze routine proberen. Misschien is dat beter. Dan ga ik nog even snel mijn neus contouren met dit Kat Von D paletje. De Shade & Light palette in de kleur Deep. En dan is het tijd voor mijn Max & More Fixing Spray. Ik had in mijn Valentine video verteld dat ik nog maar één van deze sprays had. En de action is dicht en zo en ik kon hem niet halen. En ik heb zoveel DM's gekregen van jullie met meiden die deze spray hadden en hem wilden sturen naar mij. Het was echt zo ontzettend lief. Ik had dat echt zo niet verwacht. Ik dacht echt, what the fuck? What the fuck? Hoezo is iedereen zo lief? Mensen, tussentijds fixing spray sprayen is echt de key om geen cakeface te krijgen. Echt waar. Nou, ik moet zeggen dat mijn gezicht er in principe eigenlijk wel prima uitziet. Hier is het nou wel een beetje droog of zo bij mijn neus. Ik weet niet hoe dat komt. Normaal ga ik niet met de poeder echt helemaal zo ver op mijn neus. Dus ik denk dat dat het is. Dat ga ik dus niet meer doen. Want nou is het zo hier helemaal zo droog. Ik breng voortaan die losse poeder echt alleen maar hier aan. Oké, ik ga even stoppen met mijn gezicht. En dan gaan we beginnen aan de ooglook, de blauwe ooglook. Het paletje die ik ga gebruiken is van Be Creative Makeup. Dit is echt een top paletje met heel veel mooie neutrale kleurtjes. I love it. En ik ga dus vooral deze blauwe kleur gebruiken. En die gaat echt al over mijn ogen. Dus we gaan weer lekker inzoomen. Daar ben ik weer lekker ingezoomd. Ik ga mijn ogen primen met deze blauwe P. Louise Base in de kleur Touch of Frost. Ik had liever een donkerdere blauwe kleur gewild, maar die heb ik niet. Dus dit is het enige blauwe wat ik heb. Oké, en dan ga ik gewoon gelijk in met deze blauwe kleur. Er zit wel een beetje een glans in, maar het is niet heel extreem. Dus ja, ik ga gewoon proberen die kleur gewoon helemaal overal aan te brengen en te kijken wat ik ervan ga maken. Ik hoop dat het gewoon goed gaat en het niet zo raar wordt op mijn gezicht, want af en toe zie ik iets online op iemand anders en dan is het mooi, maar dan wanneer ik het doe, is het minder mooi. Ja, ik ga basically denk ik gewoon geen andere kleur gebruiken. Ik zie ook in die post dat zij ook heeft gezegd dat ze echt maar één kleur heeft gebruikt. Dus dan zou ik dat ook gewoon moeten kunnen doen met slechts één kleur. De kwast die ik ga gebruiken is mijn Boozy Shop kwast, eye blender, even kijken, UP24, zo'n platte fluffy kwast. En dan pak ik weer een beetje van die blauwe kleur. En dan ga ik gewoon blenden bij de randen en ik blijf gewoon blenden totdat ik gewoon klaar ben. Totdat gewoon het er goed uitziet. Nou, dit gaat op zich best wel goed. Oké. Had ik niet verwacht. Er is een heel klein beetje fallout hier. En ik weet niet wat hier aan de hand is bij mijn wenkbrauw. Maar het gaat op zich goed, jongens. Oké. Ik breng ook een blauw oogpotloodje aan in de waterlijn. Deze is van LA Girl in de kleur Cobalt. En dan ga ik die blauwe oogschaduw ook aanbrengen op de hele onderste wimperrand. Dan pak ik deze lichte glanzende kleur. En die breng ik zo aan in de binnenste ooghoek. Oké, jongens, dit is dan basically it. Gewoon helemaal blauw. Oh my god. Ik zit te denken om er een glossy eye van te maken. Dus dat het zo glanzend gaat worden. I'm not sure. Maar ik ga even dit andere oog doen en dan kom ik zo bij jullie terug. A few moments later. Oké, ik ben klaar. Ik heb de blauwe oogschaduw ook veel hoger aangebracht dan hoe ik het normaal zou hebben gedaan. Ik wilde een beetje gaan voor de editorial-achtige
make-up vibes, zoals ook in die Instagram foto. Ik weet niet echt wat ik ervan vind. Ik weet niet echt of dit echt helemaal is gegaan als hoe ik het wou. Tijd voor mascara. Ik gebruik mijn Messauda Lash Infinity Mascara. Ik ben nog steeds aan het twijfelen of ik er een glossy eye van wil gaan maken of niet. Om het gewoon echt helemaal editorial te maken. Oh, konden jullie mij maar antwoorden, jongens. Nee, ik denk dat ik het gewoon zo ga laten voordat ik het helemaal verpest. De wimpers die ik op ga doen zijn Foamink Lashes van Tati Lashes in de stijl TL3. Ook lekkere heftige wimpers en dan kom ik zo bij jullie terug. Oké, jongens, daar ben ik weer. Ogen zijn helemaal af. Ik ga verder met mijn gezicht. Bronzer en blush heb ik dus al aangebracht. Dus het is tijd voor highlighter. Een van mijn favorite highlighter paletjes is deze van Pixie in samenwerking met Rachel Loves. Het is echt een super, super heftig paletje. Als je echt houdt van een heftige highlighter, is dit echt het paletje voor jou. En ik gebruik altijd deze kleur hier. Jongens, echt kijk even hoe heftig dit is. Er komt gewoon gelijk, bam, super veel vanaf. I love it. Ik moet altijd een beetje opletten met hoeveel ik aanbreng. Ik ben niet zo heel blij met mijn gezichtsmake-up. Ik weet niet wat het is. Maar omdat ik het nou anders heb gedaan, ziet het er een beetje anders uit ofzo. Ik denk toch dat ik gewoon mijn normale routine toch gewoon fijner vind. Maar het is niet heel slecht ofzo, maar het is gewoon... Ik weet niet precies. Ik kan er niet echt mijn vinger op leggen of zo. Nou ja, misschien moet ik er gewoon aan wennen. Dat kan ook. En dan ook een beetje highlighter op mijn neus. Like always. Oh, ik heb echt te veel aangebracht. Oh my god. Beetje wegblenden. En dan ook een beetje zo extra nog hier in de binnenste ooghoeken. Kijk hoe heftig deze glow is. Mijn gezicht is nou gewoon één grote glow. Ik heb echt veel te veel aangebracht hier op mijn neus. Beetje weghalen met de spons. En dan ben ik klaar. Oké, dan als laatste de lippen. Ik weet dat heel dit videoconcept idee eigenlijk gaat over wat oudere make-up gebruiken. Maar ik wil toch voor de lippen iets nieuws proberen. Jullie hebben gezien in mijn NYX Valentine Collectie review video dat ik helemaal obsessed was met deze lipgloss van NYX Cosmetics. Dus ik heb hem in nog twee andere kleuren gehaald. In fel rood en in een nude kleur. Maar ik ga vandaag dus voor de fel rode kleur. Die heet, even kijken, Rebel in Red. De twee andere heb ik nog geen één keer gebruikt. Deze roze is echt amazing. Voor de mensen die die video hebben gemist, deze lipglossjes zijn echt fantastisch. Ze blijven echt heel erg zitten. Het gaat er echt gewoon letterlijk niet vanaf. En dat vind ik fijn. Vooral met zo'n heftige kleur als rood is het fijn dat het er niet helemaal afgaat. Ik hou altijd wel van een rode gloss. Maar ik gebruikte die nooit omdat het gewoon altijd een mes was. Heel die rode gloss ging altijd helemaal over mijn hele gezicht en zo. Dus ik ga ervan uit dat dat met deze niet gebeurt. Oké, ik heb hem 90 seconden laten opdrogen, want dat is wat je moet doen. En nou voelt hij weer helemaal zo plakkerig aan, dus nou ga ik in met de gloss. Ik vind het wel echt een prachtige rode kleur. Het is gewoon echt een rode kleur met een blauwe ondertoon. En dat zijn altijd de mooiste kleuren rood. Oh mensen, echt, I love it. Kijk hoe mooi. Oké, even kijken of het de rode kleur afgeeft. Nee, de gloss wel obvious, maar die rode kleur geeft helemaal niet af. Dit is echt dé manier om een rode glossy lip te kunnen dragen. Of om überhaupt een diepe, donkere, felle kleur te dragen als lipgloss. Want dat kon normaal echt nooit, want het ging echt alle kanten op. Als ik maar één keer bewoog, zat hier allemaal rood. Dus oh my god, dit is echt gewoon the way. I love it. De nude kleur, by the way, die ik heb is Global Citizen. Is een beetje een bruinige nude kleur. Jongens, kijk even hoe mooi dit is. Oh my god, echt geweldig. En dit is echt zo'n aparte make-up look. Ik zou echt normaal nooit blauw matchen met rood. Maar ik vind het wel iets te hebben. Ik vind het helemaal niet per se too much of zo. I like it. Dan is het tijd voor fixing spray. Deze fixing spray van Milani is bijna op. De Rose Water Spray. Dus hier zit echt nog maar een heel klein beetje in. Dus deze ga ik nog gebruiken. Ja, jongens, hij is op. Hij is helemaal op. Oké, jongens, dit was het dan. Dit was mijn full face met niks nieuws. Wat vinden we ervan? Een beetje een aparte soort look, but I love it. Deze ooglook zou ik dragen, maar dan zou ik het niet zo heftig omhoog doen. Nou heb ik het heel heftig hoog aangebracht en zo, om het een beetje, ja, een beetje apart te maken. Maar als je het gewoon aanbrengt, iets minder hoog, iets meer normaal, dan is dit echt een leuke look. En deze lipkleur, mensen, echt al deze lipglossjes gewoon allemaal kopen, want het is echt amazing. Ik hoop dat jullie weer hebben genoten van de video en het weer leuk vonden. Als je meer van dit soort video's wilt zien of een ander leuk video idee hebt, laat het me weten beneden in de reacties. En ja, ik hoop dat ik weer een beetje een lach op jullie gezicht heb kunnen brengen vandaag. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog twee video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!